Al 30 jaar is Joop Mulder de grutte kreeft achter Oerol. Het begon als een aardig feestje van de eerste klanten van zijn café De Stoep is uitgegroeid naar een grut internationaal festival met 55.000 bezoekers. Maar een enorme begrutting en een verste subsidie van het Rijk. Over 2 weken neemt staatssecretaris Halbe Zielstra een besluit over die subsidie. Hoe pakt het mogelijk voortvallen van die stiepen voor Oerol uit? Een buitengewoon iepenhettig gesprek over het geld, de toekomst en de spanning tussen Oerol en het eiland. Oerol, hoe belangrijk is Oerol voor Skilge, Joop? Ik denk natuurlijk voor de economie is het van heel groot belang. En het zijn toch 55.000 mensen die deze kant op komen, die gemiddeld ruim €600 besteden. Dus dan kan je ongeveer uitrekenen wat voor een economisch impuls het is. Maar wat ook van heel groot belang is dat op een eiland waar qua cultuur alleen de traditionele cultuur heerst, dus van de paardenraces in de straat tot de Westerlekerzingers, dat daar plotseling een enorme toevoeging aan kwam. En op het gebied van cultuur. En het was natuurlijk ook op de scholen. De scholen werden er heel erg bij betrokken. Dus kinderen van de lagere school raakten betrokken bij Oerol. Waardoor je dus eigenlijk ook een nieuwe cultuurimpuls op zo'n eiland bracht. Wat is de waarde van Oerol voor jou persoonlijk? De waarde van Oerol voor mij is de combinatie cultuur en natuur. Een ander ding wat heel erg belangrijk is, dit is ons podium. Ons podium willen we niet vervuilen. Dus alsjeblieft geen flesjes, glazen of plastic achterlaten. En pak je lekker in, want het is een beetje frisjes. Veel plezier! In de jaren 70 had ik mijn kroeg. En liep ik dagelijks met mijn honden door de natuur en overal langs. En mijn kijk op de natuur werd plotseling anders toen ik op mooie natuurlijke plekken echt ook mooie spektakels ging organiseren. En dan ging je heel anders naar je omgeving kijken. En dat maakt het voor mij ook alweer heel bijzonder. Dus, ja, voor mij is het een hele belangrijk podium geweest. Omdat het is een podium waar je ontwikkeling kennen. Dus ik heb daar vast een gek dingetje. Ik denk een stuk of nu ook aan het zingen of zo. Maar ik nog onder muziekdingen. En als kunstenaar heb je een podium nodig om te ontwikkelen. En dat heeft Oerol mij boden. Beren, noemt dat? Beren. Al je mis. Ja. Beren. Nou, dat is heel wichtig voor mij geweest. Met dat ik ooit naar landschap machine gaan, dat nou in mijn eigen werk Shelley te kennen. De ondernemer. Hoe belangrijk is het voor de ondernemer? Nou ja, het is enorm belangrijk. Ik bedoel, als ik naar mijn tentje alleen al kijk, dan draai ik ongeveer 10 à 11% van mijn hele jaaromzet draai ik met Oerol. Dus jij een rekental van 24%? Ja, ja. En campings, vooral campings en die seizoenbedrijven meer, die zitten op 25 à 30%. Ja. Ja, dat is enorm belangrijk. Enorm belangrijk. En dat is de verste bezieker al vanaf het begin? Nou, 83 ben ik hier binnengekomen en in 84 ben ik nogal ziek geworden. Toen had ik dus oerolitis gekregen en het is net een genezen zelfs. Wat voor iets krijg je ervan? Ja. Reis je daar in diarree? Nee, het is gewoon het hele culturele wat er al in plak vindt. En dus Joop zei, de natuur in combinatie met de natuur is het een geweldig iets om dit soort dingen te beleven. En ik denk dat elke oerolganger in zijn eigen oerol manifestaties, vaststellingen, maar maak het samen in het duin, in het weiland, als er zijn legio vaststellingen die plotseling samen ontstaan voor 1 of 2, 3 mensen. En Oerol is voor mij alles een vorm van levenswezen. En dat is wat is de kracht dan zeg maar, van het festival? Als dat nou eventjes helemaal... De sfeer? De sfeer, het is het oude, het Woodstock, de 70 mensen, de babyboomers, wat ik verteld, maar ik vind het meeste van de ratio. Die mag je aan de kant zetten. Laat die verrassen, alsjeblieft. Laat die het spreken en zet de ratio aan de kant. En dan is het een heel mooi te beleven in dit oerolgebied. Verstaan op nul en op een fiets Verstaan even aan de kant zetten. Ja, hij wel eens even nodig, maar op een heel soort moment net. En er zijn vaststellingen, nou, daar komt het vreselijk emotioneel uit. En dat is op een hele fijne wijze. Maar nou wil ik even een hele belangrijke vraag stellen. Want kun je me voorstellen dat Oerol er aans net met is? Want dat hing het wel een beetje boven te merken. Hè? Maar die bezuinigingen die nou op stapel staan, Joop? Ja, zeker. Wat je op dit moment
helaas erg sterk beleefd is dat eerst vanuit de huidige regering een opsomming komt van waar festivals aan moeten voldoen, culturele podia. En zeggen van meer cultureel ondernemerschap en zorgen dat je publiek meer aan je bindt, dat je meer eigen inkomsten hebt, enzovoort. En vervolgens verschijnt er een rapport wat ook heel duidelijk maakt dat Oerol eigenlijk de beste culturele ondernemer is van alle festivals in Nederland. En daarna krijg je het antwoord van ja, maar als jullie maar voor 11% afhankelijk zijn van de subsidie, dan kun je de laatste 11% zelf ook al verdienen. En dan ga je dus in één keer weer gaan dat is nou een hoorn. Dat is nou een hoorn dat ze dat nou zeggen. En dan zeg je bij jezelf van ja, nou draaien ze de hele wereld om. Hoe kunnen ze nou in godsnaam zo redeneren? En ik ga er ook vanuit dat men uiteindelijk toch wel een beetje wakker wordt en ook een beetje helder. En dat ze zeggen, ja wacht even, dit kunnen we helemaal niet maken. Er zitten binnen een heel soort nieuwe theatermakers en nieuwe muzikanten. En ik vind het heel lastig voor nieuwe makers om nou aan de bak te komen. Met zo'n beleid. Ja. Dus het is heel, dat kerst nou nog net duiden, maar na een 20 jaar, dan zeggen ze ja, toen gebeurde er dit en dat na 20 jaar komt dat, dan wordt het dan zichtbaar. Ja. Dus ik ben blij dat ik in een goede stroom zitten heb, dat ik dit mooi maken heb. Maar de nieuwe theatermakers nou, dat vind ik nou, ik maak ze er meer zwaar genoeg, ja. Ja, nee, absoluut. En dan Oerol zou natuurlijk, als Oerol weg zou vallen voor de Schellingen, zou economisch gezien een ramp zijn. Ja. Het creëert alleen al, is een onderzoek een paar jaar geleden geweest, 200 arbeidsplaatsen direct in het noorden van het land. En de meeste bedrijven die hebben het gewoon financieel nodig, want het zijn bedrijven overgenomen door derden, zeg maar, met een omzet met Oerol erin. Ja. Dus daar is de hypotheek en de hele kostenplaatjes erop op gebaseerd. Ik denk dat de mensen, bedrijven echt de nek omgedraaid hebben. Oerol, dat kan absoluut net verdwijnen, want het is een vorm van levenswijze. En net alleen voor mezelf. Maar ik weet van heel soort oren mensen kijken van Oerol, waar gaan we naar Oerol? Wat is er weer te beleven? Wat komt er? Wat maakt het mij? Hoe gaat het met Joop Mulder? Gaat het terug? Nou, zo gaat het me terug. Maar ik kan me net voorstellen dat Oerol er net meer is. Want dan zoek ik de bibbers krijgen. Die heb ik nou al. Het is net de eerste keer dat er donkere wolken aan de horizon verschijnen, Joop. Daar heeft wel eens vaker ja, de eerste 12 jaar waren heel zwaar. Toen heb ik gewoon eigenlijk mijn hele kroeg gebruikt en misbruikt om het Oerol overeind te houden. En dat werd op een gegeven moment natuurlijk in 1992 heel zwaar. Toen we dachten van, dit gaan we niet meer. Maar jullie hebben altijd wel een oplossing bedacht. Ja, nee, maar... En dat denken de mensen die nou in het regeer zitten, die denken ja, zeker. Ze redden dat dit is een hele bekende kreet bij de subsidiegevers van Joop redt zich wel. Ja. Kijk, in de jaren 80 had je ontzettend veel groepen, gezelschappen, die konden werken met behoud van uitkering, die konden werken met speciale steun, de subsidieregels waren anders. Maar het is nu gewoon 2011 en de wereld zit heel anders in elkaar. Dat betekent gewoon dat je met een enorme regelgeving, met enorm veel andere basiskosten zit. En de subsidie is gewoon nodig om het fundament te leggen. Als je een stevig fundament hebt, dan kun je daar zeg maar die 80% die je dan zelf goed verdienen, die kun je verdienen. Omdat je het fundament hebt. Dat is je moet het zien als een fundament van een huis. Op het moment dat je een stevig fundament hebt, dan kun je gaan bouwen. Wat je dan ook geregeld hoort vanuit Den Haag. Van, ja, maar waarom moet de gemeenschap dat dan betalen? En dan zeg ik, beste mensen, de gemeenschap betaalt dat niet. Want het feit dat wij 30 miljoen economische impuls veroorzaken. Daar zit BTW in, er zit inkomstenbelasting, loonbelasting, alle belasting. Daar gaat ongeveer 6 miljoen rechtstreeks naar de schatkist van wat wij verdienen. Zo. En dan krijgen we 4 ton subsidie terug. En dan zeggen ze van ja, waarom moet de gemeenschap dat betalen? Wel nee, als wij ermee ophouden heb je een begrotingstekort van ruim 5,5 miljoen. Ja. Dus je moet alles redeneren. En dat is, dus de culturele ondernemer zit op het eiland. Maar bij de ambtenaren in Den Haag zit geen enkele culturele ondernemer. Want ze kunnen gewoon niet rekenen. Zullen nog even zien? Ik wil eerst even helemaal waarom gaan naar het begin. Ik wil even wat zien laten, want we hebben wel wat beeld nu die begin hier. Maar je hebt een maatje. Even chat? Ja, daar zit ik wat boordbeelden bij en maar dat jet ik eventjes aan. Ik vond dat ook wel. F-16's of Starfighters? Ja, die vliegen je doen. Ja, dat is heel moeilijk te zien. Stoep. Nee, bekend kopje daar. Best. Maar binnen de straat. Ja, straat. Chroom, hè? Chroom. Australië. Ja, Australië. If it ain't got that swing, do-wop, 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 do-wop.
Daniel Rovai van de Barnies. Die deed de stunt op het Groene Strand. Ja, En de autoren en Piet is een oude. Hij deed het. Hij deed het. Flipping You. We staan ook niet meer. Dat was ook echt typisch van de jaren 80 gezelschap. Ja, maar leuk hè, maar dat autootje. Dat Ja, vond ik prachtig. Nee, ik kwam toen op de Schelling en kwam als barkeeper in de stoep te werken. En uiteindelijk kon ik de stoep overnemen. Toen was ik 24. Dus met ontheffing van de koningin heette dat toen zo mooi. En toen werd ik kroegbaas. Toen ben ik in de kroeg van alles gaan organiseren met muziek, poëzie. Dus had je Gilles Deelder, Simon Vinko, Oog-Hans. Hoe kwamen zo die mensen dan? Die allemaal via. En er waren natuurlijk ook heel veel mensen die in de stoep kwamen, die dan door de kroeg leren kennen en via hun weer een netwerkje opbouwen. En dan ging ik altijd zo snel mogelijk natuurlijk naar Amsterdam of naar andere plekken om te kijken wat er allemaal gebeurde. En ja, ik zag de kroeg niet alleen als kroeg, maar ook als podium. Het podium was voor de deur toch? Aan de overkant? Ja, ook dat nog. Ja, podium voor de deur. Podium voor de deur Ja. en dan de volgende dag even de problemen bespreken met de politie. En, Burengerucht. In de jaren 70 had je dan wel eens een vuurspuger en die ging dan Oh ja. 'S'nachts na 12 de straat op. En dan ging het liep de hele kroeg erachteraan. En als dat feestje geweest was, ging de hele boel weer naar binnen. En ja, dat hoort een beetje bij de kracht van de stoep. Dat is eigenlijk dus inderdaad, heeft het steeds verder ontwikkeld. En dat is letterlijk de straat opgegroeid. De kern waren toen 2 mannen. Dat was Piet Huisman, die zat toen nog in de Wiep en nu in de Rustende Jager. En ik, wij waren de kern. En dan werd het hele stoeppersoneel ingezet. En er werden allerlei vrienden en kennissen van allemaal geplukt om te komen helpen. En zo van, we zien het wel hoe. Ja, hier heb je een foto. Oh ja, ik zal correct even het archief even vrij. Hier van Jacobs heb je dan wat? Oeh, Jacobs en Vernees. Dat stond in de Nieuwe Revue in 1982. Ja, geweldig. Dat was Piet en ik. Ja. En wij werden inderdaad een beetje gezien als Jacobs en Vernees. Ja, We reden precies. samen Vrij jongens. in de tweedehands Mercedes van Piet het eiland over om te kijken of we allerlei ondernemers konden enthousiasmeren. En toen hadden we in ieder geval de volledige steun van Rederij Goed. De VVV werd enthousiaster. De burgemeester zelf werd enthousiast, maar de gemeenteraad niet. Er waren toen zelfs twee wethouders die redelijk tegen waren. Want ik had die poster laten drukken, de Schelling voor Vogels. Toen was je natuurlijk als vreemdeling was je een rare vogel. Ja. Dus de Schelling voor Vogels was een beetje in die richting. Maar de wethouder van de Partij van de Arbeid destijds, die vond het maar niks. En die gaf de VVV, waar die ook in het bestuur zat, opdracht om een nieuwe poster te maken. Want die poster die deugde niet. Het moest dan gewoon Oerol heten, niet meer. Ja. En uiteindelijk kregen we natuurlijk een soort evaluatie met de ondernemersvereniging van de Schelling. En de ondernemersvereniging van de Schelling, de weet ik nog, het was in het oude Hotel Delawal een beetje voorbij Halfweg, zeg maar. Ja. En daar was een bijeenkomst van de ondernemersvereniging en daar werd Oerol dus van A tot Z de grond in geboord. Van die troep die moest dan niet op de Schelling en dit kon niet en dat kon niet. Wat vonden ze er nou van? Vonden ze het te 4 gaan of zo? Het was allemaal te alternatief. Het was gewoon voor hun ze kregen er geen vat op, zeg maar. Ja? Zo hadden we halverwege de jaren 80 hadden we Leo Bassi, in Italiaan. Toch in die jaren een hele beroemde clown. Wat we uiteindelijk deden, hij was Nero. Ja. Dus, er waren heel veel vrijwilligers die moesten daar aan meedoen. Er waren toen veel eilanders die daar aan meededen als soort figurant. We kregen een grote optocht in de straat en hij stond dan bovenop Nero en dan hadden we in een plek verborgen. Hadden we een stuk of 150 namaakktaarten staan. Die waren volgens met scheerschuim gespoten in plaats van slagroom. En toen op een gegeven moment ontstond er dus een taartengevecht in de straat. Nou, je wilt het niet geloven wat voor een geweldige bende dat was. Maar dat was echt super leuk. Hoeveel mensen kwamen toen al naar het festival? Nou, toen zat je al halverwege de jaren 80, praat je echt al over rond de 10.000 mensen die weg naar de Schelling wisten te vinden. Maar iedereen werkt ook mee. Ik kan me herinneren toen met het strandfeest die ene keer. Ja. Toen werd er op de ene dag, op de andere dag werd er Noordwest 9 voorspeld. Nou, ik bedoel, als je hier Noordwest 9 hebt, dan dat wil je niet meemaken gewoon. Is gelukt. Dus we hebben s'avonds laat besloten om het hele strandfeest, het hele strandgebeuren naar de Geitenwei te verplaatsen. We hebben midden in de nacht het halve eiland het bed gehaald en loonbedrijven en alles wat gelopen kon. En s'avonds om 8 uur, ik zal het nooit meer vergeten, stekker in de aggregaat, ding aan, draaien met die handen. Ja, geweldig. Ja, dat denkt dit mij zo plezier aan waarom. Ik zit niet leuk. Dat geeft ook. Hey Joop, ik wil eventjes naar Jontje 86, want er is wel, er komen 10.000 mensen en het is een prachtig festival. Maar in Jontje 86 dan
Hij besloten als bestuur om toch maar ermee op te houden, want financieel klopt het net? Of? Nou, er waren op dat moment discussies. Meestal was het 86 al. 86 was het toenmalige bestuur. Die heeft toen gezegd, wij durven niet langer de verantwoordelijkheid te nemen. En die hebben toen gezegd van ja, we moeten hiermee stoppen. Want Joop stopt privé veel te veel geld in. En dat kunnen wij als bestuur niet langer verantwoorden. Wij willen niet toekijken hoe Joop langzamerhand zijn eigen faillissement het organiseren. Wie dat ik het geval? Dat was in 86. Ja, nee, maar ik bedoel, stopte dat ik zo'n soort eigen heelt in. Ja. Je kunt rustig zeggen dat de volledige winst van de stoep in 15 jaar opgesnoept is door Oerol. Ja, Jootje 86 is het. Het strongetje het vol met meisken? Ja, inderdaad. Daar stond een beetje het podium. En we hadden 's middags met het bestuur besloten zo van ja Joop, zoals we nu bezig zijn, dat gaan we niet meer redden. Het loopt uiteindelijk op niks uit, dus laten we ermee stoppen. En ga jij dat vanavond toch vooral aan het publiek vertellen, dat we 5 hele mooie jaren gehad hebben, ja. Maar dat het toch het laatste jaar is. En daar is het helemaal mis. En op zich was ik het daar wel mee eens. En ik stond op het podium en ik zag die duizenden mensen daar op het strand staan. En het was zo mooi en het was zo geweldig. En iedereen straalde en het was gewoon helemaal geweldig. En op dat moment kon ik niet anders zeggen van jongens, wat doen we volgend jaar weer? En het hele publiek juichte, ja, ik zeg dan tot volgend jaar! We komen hier gewoon te knetteren in de kop. Ja, precies. En mijn bestuur zakte door de grond. Die hadden zoiets zo van, ja, maar dit hadden we toch niet afgesproken. Maar ja, dat was toch een beetje het anarchisme van Oerol. Dat je ook alle moment toch beslissingen kon nemen. Om te zeggen van, ja, puur op basis van enthousiasme. Jongens, dit is zo mooi wat er aan de hand is. Dit moeten we blijven doen. En de kwaad waarom bij het bestuur hebben we toen? Hij zit hier toen of zo. Ja, dat was even slikken. Maar goed, toen hebben zij ook gezegd van ja, wat er ook gebeurt, Joop, wij stappen op. Want wij nemen de verantwoordelijkheid niet meer. En er is in principe een hele grote club Nieuwe Eilanders opgestaan. Met onder andere Sietse Schouwstra. Die zeiden van ja, wij zetten de schouders eronder. Wij willen gewoon dat Oerol blijft. En we gaan er gewoon voor knokken. En sindsdien is zeg maar, met dit bestuur, en toen eind jaren 80 is vanuit datzelfde bestuur de Vrienden opgericht. Ja, want hoe groot is die club van Vrienden nou? We hebben nu 13.000 vrienden. 13.000 vrienden? Wow. Ja. En wat draagt die bij? Nou, in grote lijnen zitten bijna rond de 2 ton. 2 ton? Ja. Ik wil eventjes naar het festival zelf, hè. Locatietheater. En een van de belangrijkste daarvan is Peer Gynt. Ja. Mijn snuffelstage bij het theater. En Jos stieg in een maquette van waar we het spelen gingen. Hij zei, jongens, we gaan op expeditie, zei hij. Dat vind ik nooit geweldig. Ik dacht, nou, wat is het zo wel heel spannend. Toen hebben wij 80 man hebben het ongeveer ook oorlog maand wennen. De technici hier de benen op squallen. En toen hebben we hier eigenlijk alles maken. Dus we hier een hele gangenstelsel onder de dunlines en het speelvlak wie iets van 15 voetbalvelden. En daar was het verhaal van Peer Gynt verteld. En ja, ik zie het nooit meer die beelden en het is in een droombeeld kwam. Ja, en de Skellingers, die hier natuurlijk, omdat het in de taal weer van het eiland kwam ik heel dichtbij. Zoek ik waar die dromen wegkomen. Ga voort. Ik wil niet sterven. Ik wil al land. Ach kom, wees nou maar gerust. Zo midden in het 5e bedrijf sterfs niet. Ja, dat is natuurlijk voor Oerol echt een doorbraak geweest om te laten zien wat locatietheater in de vrije natuur is. Ja. En daarna kwamen gewoon veel meer gerenommeerde gezelschappen die hadden van ja, wij willen eigenlijk ook wel een goede klassieker brengen. Dus je kreeg Tchekovs, je kreeg Griekse drama's, je kreeg noem maar op allemaal. Figaro. Allerlei verschillende voorstellingen in die vrije natuur, maar wel echt als theater. Ja, maar die vrije natuur, dat is eigenlijk is dat het moeilijke hier vanzelf. Want daar heeft ik te maken met regelgeving, wetten, staatsbosbeheer die dan een soort van. Dat was met Peer Gynt, het was echt een titanenstrijd om uiteindelijk Peer Gynt daar neer te kunnen zetten. Want iedereen bemoeide zich ermee. We hebben hier staatsbosbeheer, dat is een probleem mooi dat zij hier zitten. Ja, die voorstelling die zou hier plaatsvinden, maar niet weten wat er allemaal uit voortkomt.
Het begon heel klein en nou ja, we gaan dat en dat doen. Maar dat dijde steeds uit. En toen op een gegeven moment, toen zei ja, het is hartstikke machtig. Dat kan bijna niet. Nee, maar wat is dan het probleem? Want Joop Seitzer kreeg al van, ja, die natuur is constant in beweging. Wat maakt het dat nou uit? Dat er Maar ja, op een gegeven moment moesten de tunnels en grachten, er moesten waterpartijen gemaakt. Er kwamen grote graafmachines kwamen hier en gingen hier aan het draaien. Allemaal materieel en zware machines met enorm veel spoorvorming. Nou, dat kan we aan de Terschellingers nooit verkopen, die niks mogen in de duin. Oh, dat is het probleem dan meestal. Van net zozeer de natuur, maar die Terschellingers die weer aan te klagen. Ja. De Terschellingen, daar kregen we moeite mee. Van zo zeggen, nou moet je toch eens zien, dit kan allemaal en wij mogen niks. Nee. Is het voor jou elke keer de keuze om zo vier mogelijk te komen? Want die kunstenaars, die artiesten, die willen natuurlijk hun ding doen. Kijk, Oerol is in wezen het festival van het verleggen van grenzen. Maar ik ben ook wel onderdeel van deze gemeenschap. Dus ik wil ook de balans binnen die gemeenschap juist hebben. Ja, en dat is soms... Dus zit er altijd tussenin, want ja, die artiest die wil wat, de Terschellingen die wil wat, Staatsbosbeheer wil wat. En dan is het al je heen wel eens een keer best botst. Je leert ook een hoop van elkaar vanzelf. Op een gegeven moment, dan denk ik dat je gewoon weet wat je aan elkaar hebt. En Joop weet dat van ons en wij weten dat van Oeral. En wat Joop zo ongeveer in gedachten heeft. En dan is dat al werkende, pratende, kom je wel bij elkaar op een gegeven moment. Ik heb natuurlijk in 30 jaar zo verschrikkelijk veel geleerd van die natuur. En dat vind ik ook wel weer heel erg mooi. Ik bedoel, ik weet nog dat ik met Wim bij Hoorn liep. En dat hij op een gegeven moment zei van, ja maar Joop, jij kijkt altijd heel ver, want jij droomt altijd zo ver weg. Maar moet je nou eens gewoon naar je voeten kijken? Hij zei, kijk eens waar je op staat. En dan keken ze naar beneden en dat waren de muizenoortjes. En dan zei je, dat zijn muizenoortjes. Dat zijn hele kleine details van de natuur. Met een heel bijzonder plantje. Nou ja, en dat verfijnde, dat unieke van de natuur, dat is toch ook wel bijzonder. Vroeger kon je het hier lokaal, konden we een heleboel gaan regelen. En Peer hier ook. Nou, dat was denk ik een van de grootste voorstellingen die ooit geweest is op de Schelling. En dan tegen de rand van het natuurgebied, Europees Natuurreservaat de Bosplat, wat hierachter ligt. Ja. Nou, dat een hele opgave was voor beide partijen om daar iets van te maken. En dat daar weerstand maar ontstond. Dat voert dus nou net meer lukken? Nee. Nee? Nee. En dat heeft dan puur te maken met het feit dat je niet met elkaar te maken hebt, maar je hebt te maken met overheden van buitenaf. En Balkenende heeft ooit lopen brullen van dat de regelgeving terug moet. We zitten met een nieuwe regering die zegt, die brullen dat de regelgeving terug moet. En ondertussen groeit die regelgeving alleen maar door. Het wordt alleen maar ernstiger, het wordt alleen maar erger. En het is ook ergerlijk. Want ik denk bij jezelf van, laat nou in godsnaam het beoordelen van wat er wel en wat er niet kan over aan de mensen die er echt verstand van hebben. Ja. Bedankt. Maar als artiest was er natuurlijk zo vier mogelijkheden. Nou, wat mooi is, meestal maken ze een theatervoorstelling maken ze op de festival en dan bedenkt het van nou, dat doen we zo, dat gebeurt ook zo, dan komt je hier en dan moet je dus improviseren. Ja. En eigenlijk is dat het guste was het leren kerstje. Dus wat je hem kijk ik vertelde van, nou, wie windkracht Jochen en we gingen dus improviseren met je naar locatie. Ja. Dat kent dus dan ik. Dus wat hebben we bij Peer Gintik maken, dat er zit daar zo'n breg in en dat je op een gegeven ogenblik 20 minuten voor omvang stilvalt, stikken giet. En dan, ja, wat doen we? Dus er zijn 1500 man voor het hek. Ja. Die met de wonden binnen. Ja. Oké, we hebben een uur in de tijd onder de voorstelling om hem te repareren. Wat doe je dan? En op een gegeven moment wordt onder die voorstelling, die heeft het dus ombouwd. Dat hij het weer doet. Mensen zitten te zien en zitten gewoon niks in de gaten. Niks in de gaten. Dus de hele technische ploeg van het theater, ja, en ik ben met de hefhelper op Berlin en die doet dit en die doet dat. Dat is geweldig, maar dat improviseren, ik vond als een theatermaker. Zo'n theatermaker zit in een zwarte dozen, de meesten. Ja. Maar als er hier komt, ja, wien, ja, wetter. Hoe gaan we daarmee om? En dat is te gek om mooi te maken. Dat levert... Ja? Nee. Met Appel een paar jaar geleden, die stond op een Noordzwaarder. Ja. Ze hebben er van zo lang als ze leven nooit bij stilgestaan dat er een keer hoog water komt worden. Laat staan springtijd. Laat staan noordwestenwind. Ja. Dus wat gebeurt er op de ene dag of de andere dag? Staat die hele voorstelling die staat gewoon rondom in het water. In het water. Terwijl we gewoon, toen we die plek uitkozen, stond ik bij de directeur van Rijkswaterstaat, 2 mensen van Staatsbosbeheer en gewoon een paar eilanders zo van ja, wat is nou de veilige plek? Joop, als je hier gaat staan,
Die hebben er verstand van. Hier gaat je niks overkomen. Ja. Dus dit moet de plek worden voor Trojaanse vrouwen. Dat zo heette dat stuk toen. En toen hebben we dat opgebouwd. En het was eigenlijk inderdaad net opgebouwd. Nou, toen een noordwestenstorm en, en alles kwam onder water te staan. En het theater heeft dat op. Hetzelfde plakspelen en die hebben alles op zulke kisten zetten. Ja. Meter hegen, tribune, alles. Oh, ja. Maar is dat artistiek misschien ook heel interessant? Dat je zegt van nou oké, we zeggen ja en dan gaan we erheen en als je wil wat het in komt en dan bedenken we dan de oplossing en dan komt het op nieuwe dingen. Ja. Ik heb zo vaak gesprekken met theatermakers, met gezelschappen. En die dan bijvoorbeeld zeggen ja maar dan gaat het regenen en dan gaat dit en dan gaat dat. Ja. Die zeggen waarom heb je dan voor Oerol gekomen? Ja precies. Dan moet je lekker op een plekje in Amsterdam of in Rotterdam gaan zitten. Ja, dit is Oerol, zo werken we hier met de elementen. En het is een kwestie van in de handen spugen en zeggen van jongens, maar we gaan het doen. Ja, en als je die mentaliteit hebt, dan ben je van harte welkom. Maar als je daar niet tegen kan, dan moet je er gewoon mee ophouden. Ik weet nog, als de dag van gisteren Trojaanse vrouwen kwam. Nou, daar kwamen Geert de Jong en andere dames, die speelden bij de Appel. En dan kwamen ze aanlopen. En ik zag ze aankomen, ik zei, we gaan naar de locatie. Maar liepen ze op hakjes. Ja, precies. We moeten nou het strand op. Ik zag maar komen. Toen ben ik natuurlijk op sporen in het zand. Heb je toen. We gaan daarna even wat sneller, wat kouder. Door reis ik de hele wereld om mensen hierheen te halen. Ja, zeker. Ik heb redelijk veel contacten nu in Zuid-Amerika, Zuid-Afrika. En we zijn ook heel druk bezig met China. En China is natuurlijk wat dat gaat een land wat zich ontzettend sterk ontwikkelt. En de laatste keer dat ik in China was, dan zie je dus ook al die nieuwe broedplaatsen die daar ontstaan. Dan zie je dat met name natuurlijk de nieuwe generatie op zoek is ook naar nieuwe vormen. En dat is ook de reden waarom we gezegd hebben van we gaan eerst een Peking opera hier naartoe halen. Dat is heel traditioneel. Maar daarmee halen we wel een club uit China deze kant op om te laten zien wat we hier doen. En dat moet uiteindelijk de deur openen. Dat we dus met China meer dingen kunnen samen doen. En als je die connecties lezen kijk aan. Kijk. Zo. Kijk eens. Nou. Hey. YouTuber. Monsieur. Hey. Tegen dank. Dank u wel. Even nou. Cappuccino. Ja, ik wel. Nou, dat best een van de ondernemers hier. Hè? Ja. Wat betekent Oerol voor jou? Heel veel. Ja. Even een stoel pakken. Ja, pak de stoel met mij. Dat draait ik een soort omzet deze week. Ja, dat kan je wel stellen, ja. Ik zet toch wel. Overal is wel een 25% van mijn omzet. Een kwart. Ja. Dus dat zet toch genoeg. Ja. Maar buiten dat, ik vind het wel gewoon een leuk feest. Ja. Het gaat mij niet zozeer om het geld. Maar het gaat mij meer om het culturele toestand. Maar nou zitten er wat meer ondernemers aan tafel. Nog meer ondernemers? Nee. Wat is improviseren? Ja, dat was binnen maar de bril. Oké. Ik breng het geld binnen. Ja, maar vind je hem dat de ondernemers op het eiland nog Als ik nog zorg heb van dat Oerol wat bedriegen, kunnen die ondernemers dan wat meer doen? Want die moeten wat meer betalen, vind ik. Ja, vind je dat? Ja, dat vind ik wel. Er zijn altijd een 120-tal ondernemers hier op de Schelling die altijd die kat trekken. En de rest die doet niks? Die loopt gewoon erachteraan en die... beurt ook leuk mee. Die beurt wel... Die int alleen maar. Die int alleen maar, Die int alleen maar. Nou, dat probleem heb je absoluut. Ja, wat moet er dan gebeuren om die er wel bij te lopen? Ja. Op het moment dat je je daaraan blijft ergeren, net zo goed als aan het subsidiegevers of aan andere dingen, dan trek ik het ook niet meer. In 2006 ben ik eruit geklapt met een behoorlijke burn-out. Maar dat had ook heel erg daarmee te maken. En ik heb gewoon, toen ben ik 3 maanden weg geweest, vrienden hier van de Schelling hebben me geholpen van ga er maar even lekker tussenuit. Toen ik weer opnieuw in Oerol gestapt ben en Jos die heeft me toen een tijd vervangen. Ja. En toen ben ik gewoon teruggekomen weer de directeur. Toen heb ik wel geleerd om met name daar heel voorzichtig mee te zijn. Je daar altijd maar aan te ergeren. Want je hebt alleen jezelf te pakken, dus dat moet je gewoon niet meer willen. Want je trekt ze niet door die streek. Nee. Maar Joop heeft dus alles gegeven. Ik bedoel, zijn stoep. Hij heeft al zijn geld erin gestopt en wezen is hij rit op de voet. Zo zie ik dat. Ja. Totaal niet commercieel. Nee. Maar het hele eiland profiteert heel veel van Oerol, maar hij zelf niet. Dus hij heeft heel veel toch opgegeven.
Ja, dus eigenlijk met er een standbeeld komen. Eigenlijk eerder al. Voor mij is hij ook toch wel een beetje wel een bijzonder mens. Voor een eiland. Ja, maar eigenlijk eerder misschien al een standbeeld. Hè? Dat is in 1981, 1982 is het opricht. Het is een levend standbeeld, werd nog constant gewerkt. Dus misschien maar weer dat gewoon als je nou een keer hier rond te gaan. Hè? Kijk, natuurlijk is het zo, als ik alles nog op de bankrekening had staan wat ik geïnvesteerd heb in Oerol, dan was ik rijk geweest. Maar ik denk dat de rijkdom die ik nu heb, die is veel meer waard. Je hebt een geestelijke rijkdom. Ja. Precies. Mooie herinneringen. Dat is jouw rijkdom. Nou, dat is een mooie afsluiter. Zo zeggen ze van, wij maken maar niet blind.